Het is een drukte van je welste hier in de National Portrait Gallery. Voor eventjes is Barack Obama terug in de hoofdstad. Zijn officiële portret wordt vandaag geopenbaard. En dat van Michaud. En daar lopen de mensen vooruit. President Barack Obama. How about that? That's pretty sharp. Alle presidenten die hun termijn erop hebben zitten, krijgen zo'n portret in het museum. Overigens was niet elke president even blij met zijn portret. Lyndon B. Johnson noemde dat van hem het lelijkste wat hij ooit had gezien. Bill Clinton liet zijn schilderij zelfs verwijderen uit het museum nadat bleek dat Monica Lewinsky erin verwerkt was. Nou, die problemen lijkt Obama niet te hebben. Hij is gewoon tevreden met zijn portret. Amy Kossen vanuit Washington, als weer Weekblad. Super bedankt voor het kijken. Wil je alle video's vanuit Amerika zien? Abonneer dan ook op ons YouTube-kanaal.